Eerst nemen we de vodka met vanillesmaak. Suikerwater. Verse watermeloen. En citroensap. In de sandia schenken we in dit mooie martiniglas. We gaan eerst dit martiniglas voorkoelen. Dan maken we ons watermeloensap. En ik snijd dus een grote spie watermeloen af. We snijden het rode gedeelte van de schil. We snijden dat in kleine stukjes. We gaan dat in deze blender doen. Dan gaan we enkele seconden mixen. We nemen een mixglas en we schenken 5 centiliter watermeloensap in deze maatbeker. Dan gebruiken we onze vanillevodka. En daar gebruiken we 4,5 centiliter van. Heerlijk vanillearoma. 2 centiliter suikerwater. Dan gaan we onze citroenen persen. Daar gebruiken we 3 centiliter van. We doen dan ijsblokjes in ons mixglas. Neem ons bossenshaker en dan gaan we krachtig schudden. Verwijderen ijs. Nemen onze strainer en dan zeven we deze zomerse cocktail in ons martiniglas. Dan snijden we nog een partje voor het garnituur. Dat mag een flink stuk zijn. Dat plaatsen we op de rand van het glas. En hier hebben we dan de sandia. Letterlijk vertaald watermeloen. Frisse, heerlijke zomerse cocktail. Cheers. Voor de sandia mix je vers watermeloensap met vanillevodka en suikerwater. Daarna voeg je het sap van een verse citroen toe. Het geheel krachtig shaken en afwerken met een stuk watermeloen.